Zal ik je vertellen wat er gebeurd is? We werden gebracht door een Duitse journalist, Armin Wertz. Hij bracht ons naar de plek waar we de guerrilla's zouden ontmoeten. We mochten er met niemand over praten, want het was een heel geheime missie. Op maandag 15 maart heeft Jan ons zijn busje geleend. Hij wilde niet zelf rijden. Hij vond het echt te gevaarlijk. Joop en ik vonden het wel spannend. Maar we dachten dat het wel met een sisser af zou lopen. Het leger kon ons toch moeilijk allemaal neerschieten, nu de hele wereld meekeek. Armin heeft ons van San Salvador naar de afslag bij Santa Rita gebracht. Weet je dat we nog achtervolgd werden? Er reed een geblindeerde auto achter ons. Maar vlak voor de afslag naar Santa Rita sloeg die auto af, dus dachten wij dat het loos alarm was. Nos encontramos sobre la calle que conduce del Cóbano hacia Santa Rita, es en el lugar por donde entró el microbús que con ellos venían los periodistas holandeses. We hadden een paar 100 meter gelopen toen ik opeens een heel eind verderop allemaal soldaten met machinegeweren zag op verschillende plekken in de heuvels. La unidad militar del ejército estaba distribuida, una parte en esa altura, la otra en esta parte que se ve boscosa, pero es una altura igual que aquella, y el resto estaba ubicada en estas otras alturas, acá. Ya en este trayecto los periodistas ya no caminaban, sino que corrían queriendo evadir el fuego nutrido que había, tanto de esta posición, de esta otra, como la que tenemos ahí al frente. Cuando corrían los periodistas, cuenta una persona que levantaban las cámaras, 2 periodistas levantaban las cámaras como para decir que ellos eran periodistas, pero el fuego nutrido no cesaba hasta que al final, bueno, fueron dados muertos todos los que aquí entraron, los 4 periodistas, los 2 guías que venían, los 2 guías salvadoreños que venían desde San Salvador, más los otros 2 guías de la guerrilla, que eran los que fueron a encontrarles allí a la orilla de la calle, y Martín, que fue el único sobreviviente, que escapó por esa quebrada. Oscar en ik renden voor ons leven, maar we hadden zware spullen bij ons. En we probeerden dekking te zoeken bij de rivier. We konden geen kant op. Ook de guerrilla-strijders bewogen niet meer. Alleen Carlos en ik konden nog bij de rivier komen, maar daar zaten we in de val. De los que venían, de los que lograron escapar, precisamente cayeron al cauce de este río. Een sergeant kwam steeds dichterbij, tot een afstand van zo'n 25 meter. Ik riep nog dat ik Nederlander was, een journalist, maar hij richtte de loop van zijn geweer op ons. Toen hoorde ik een oorverdovend lawaai. Ik voelde een intense pijn in mijn longen en in mijn hart. Ik kreeg geen lucht meer. Ik zakte door mijn benen en viel neer. Ik dacht, wie moet nu onze banden naar Nederland sturen? Toen werd het stil.